Dit is Pelamaas in zicht. Met vandaag de opvang van Oekraïense vluchtelingen in Pelamaas. Een energietoeslag voor huishoudens met een laag inkomen en een nieuwe aanpak voor het maaien van de bermen. Maar we beginnen met het 7319 bomenplan. Dit jaar zijn in Kessel en Kessel-Eik 160 bomen geplant. Het zijn de eerste bomen van het 7319 bomenplan van de gemeente Pelamaas. De komende 8 jaar worden er ruim 7000 bomen in de gemeente geplant. Zo is er in 2030 voor iedere inwoner van Pelamaas een boom. Dat is een mooi idee, maar veel belangrijker, daarmee zetten we stappen voor een toekomst waarin we kunnen omgaan met klimaatveranderingen. Want bomen brengen verkoeling door schaduw. Ze zorgen ervoor dat de grond niet wegwaait of wegspoelt door regenwater en kunnen voor een deel de lucht zuiveren. De gemeente bekijkt per kern waar de bomen het best geplant kunnen worden. Bij een speelveldje waar ze zorgen voor schaduw om zo lekker te kunnen spelen. Bij andere bomen zodat we een groter gebied creëren voor kleine zoogdieren en insecten. En we kijken naar de juiste bomen op de juiste plek. Op die manier verbeteren we niet alleen de leefomgeving. Bomen dragen ook bij aan de gezondheid van inwoners. En we maken de omgeving een beetje mooier. De komende jaren wordt steeds per 1 of 2 kernen gekeken waar bomen geplant kunnen worden. Op die manier werken we naar ruim 44.000 bomen in 2030 in Pelamaas. Het budget hiervoor heeft de Raad eerder al beschikbaar gesteld. Wil je meer weten over het planten van de 7319 bomen? Bekijk de website www.pelamaas.nl. Rond carnaval brak de oorlog in Oekraïne uit. Miljoenen mensen sloegen op de vlucht. Ook in Pelamaas worden Oekraïense vluchtelingen opgevangen. Wat betekent dit voor de gemeente? Adjunct-directeur Kirsten Werps vertelt erover. Nou, op dat moment zag je dat het vooral de wens van de politiek was om bij elkaar te komen. Dus op carnavalsdinsdagochtend zijn we in deze ruimte bij elkaar gekomen met 2 leden per fractie en de burgemeester. Op dat moment is er de vlag gehezen voor het huis van de gemeente. Maar is er ook meteen wel over inhoud gesproken? Wat gaan we doen? Wat willen we doen? Er is op dat moment een bijdrage en een statement gemaakt. En een financiële bijdrage voor Giro 555. En vervolgens is eigenlijk ook meteen afgesproken van, ja, laten we met elkaar kijken wat we kunnen betekenen. En je zag dat ook meteen wel in de gemeenschappen gebeuren. Dus we kregen ook wel meteen vragen van, ik wil mensen opvangen. Dus je ziet dat er heel veel beweegt op zo'n moment. Wij zijn wel in de week daarna meteen met het team bevolkingszorg bij elkaar gekomen. Dat is het team waarmee we eigenlijk in crisissituaties de zaken proberen uit te lijnen. En we hebben daar meteen van gezegd van, ja, we gaan kijken wat kunnen we. Dus we zijn locaties gaan inventariseren. We hebben meteen contact gezocht met mensen die zich hier actief melden. Je zag in Grashoek echt een heel groot initiatief ontstaan. Die op alle fronten bezig waren om ook iets te betekenen. Dus ja, wat je dan doet is vooral contact houden, dat stimuleren. En zo gaandeweg de lijnen uitzetten. En eigenlijk tegen de tijd dat de verplichting kwam, hadden wij al een aantal opvanglocaties in beeld. En was bijvoorbeeld in Grashoek ook al van alles aan de gang. Ook in Mijl worden vluchtelingen opgevangen. Hier zien we de opvanglocatie bij de Nieuwe Hof in Mijl. Er is hier ruimte voor zo'n 100 personen. Ook in Maasbree is er een opvanglocatie. Beide locaties zijn tot het 4e kwartaal 2022 beschikbaar voor de opvang van mensen uit Oekraïne. Nou, op de opvanglocaties, die worden van tevoren natuurlijk hartstikke goed geïnspecteerd. Daar wordt goed gekeken naar, is dit veilig? Kunnen mensen hier goed wonen? Voor welke type vluchtelingen is dit al dan niet geschikt? En voor eigenlijk de particuliere opvang heb je een landelijke organisatie, dus daar hebben we ook meteen naar verwezen. Maar ook daar hebben we wel contacten gehad. Dus in Grashoek bijvoorbeeld zijn mensen zelf heel goed in gesprek gegaan met, ja, wat betekent het? Want ja, daar zitten wel effecten aan die langdurig zijn.
ja, wat je ook ziet door de weken lijnen processen zich steeds meer uit. Dus we hebben er heel bewust voor gekozen om snel mensen die hier komen te registreren. En naast dat registreren zijn we snel gestart met het inschrijven in de BRP. Want dat is voor mensen gewoon heel belangrijk, want dan kunnen ze aan het werk, dan hebben ze recht op leefgeld, dat soort dingen. En dat doen we eigenlijk in één integrale intake. Dus er wordt contact opgenomen en dan wordt de inschrijving in de BRP gedaan. Vervolgens is er een medewerker van de gemeente die met ze het leefgeld bespreekt. Dan krijgen ze de eerste keer het leefgeld mee. En met de inschrijving kunnen ze vervolgens een bankrekening openen. Daar waar er dan kinderen bij zijn, is er meteen een gesprek met een gezinscoach om ook te kijken van, nou, hoe gaat het met dat kind? Moet daar zorg georganiseerd worden of zou dit kind kunnen doorstromen naar het onderwijs? Dat zijn eigenlijk processen die je in de afgelopen weken zo goed mogelijk probeert in te richten. Nou, voor de komende weken is het zo dat er nauwe contacten zijn met de veiligheidsregio, waar ook de burgemeester iedere week weer met haar collega's van Noord- en Midden-Limburg om tafel zit. En waarin echt wordt gekeken, ja, halen we de aantallen qua opvang, wat moeten we voor de lange termijn doen? Je probeert natuurlijk mensen toch zo snel mogelijk op een min of meer definitieve locatie te hebben, zodat je niet blijft schuiven. Dat willen we zoveel mogelijk voorkomen. En wij hebben gewoon als regio daar nu een gezamenlijke opdracht in. Dat betekent dat je nu ook gaat inventariseren of er terreinen zijn waar je met tijdelijke huisvesting iets kan. Nou, dat doen we in goed overleg samen. Op de website www.pelamaas.nl vind je uitgebreide informatie over bijvoorbeeld opvangplekken, onderwijs, werk en gezondheidszorg. Kijk onder de knop Oekraïne. Eind april is de bestrijding van de eikenprocessierups weer gestart. Het werk wordt uitgevoerd door aannemer Herman Vaassen uit Maasbree. Zij bestrijden de rupsen op een milieuvriendelijke manier met het biologische middel Xentari. En ook met nematoden. Dit zijn aaltjes die de rups binnendringen, waardoor de rups binnen enkele dagen sterft. De nematoden en Xentari worden met een spuit in de bomen gespoten. Dit is niet gevaarlijk voor mens en andere dieren. De bestrijding duurt tot ongeveer 20 mei. Op de website www.pelamaas.nl vind je een overzichtskaart van de plekken waar de rups bestreden wordt. Ik zie wat jij niet ziet. 4 ogen zien meer dan 2. Ook jij komt vast wel eens iets tegen dat je graag aan ons wilt doorgeven omdat het opgelost moet worden. Denk bijvoorbeeld aan een omgewaaide boom, een lantaarnpaal die het niet doet, een gat in de weg of afval dat is gedumpt. Onze medewerkers van de buitendienst zien veel, maar niet alles. Daarom hebben we jouw hulp nodig en zijn we blij met elke tip. Om eenvoudig iets te melden gebruiken we nu de Mijn Gemeente-app. Hiermee kun je gemakkelijk 24/7 en snel een melding doen. De telefoon bepaalt meteen de juiste locatie en je kunt een foto meesturen. Handig toch? Jouw melding komt dan rechtstreeks binnen bij de planner van de buitendienst of bij een medewerker van toezicht en handhaving. Zij gaan meteen aan de slag. En ook fijn, we laten je weten wat we gaan doen en wanneer het is opgelost. Bij een anonieme melding ontvang je natuurlijk geen bevestiging en updates over je melding. Download de Mijn Gemeente-app in de Apple Store voor iOS of in de Play Store voor Android. Je kunt ook altijd gebruik maken van het formulier op www.peelenmaas.nl/melding. Of contact opnemen met het klantcontactcentrum via 077 306 6666. Wij zijn blij met jouw tip. Samen zorgen we voor een schone en veilige omgeving. De energieprijzen zijn flink gestegen. Hierdoor komen huishoudens met een laag inkomen in de financiële problemen. Daarom kunnen inwoners met een beperkt inkomen een energietoeslag aanvragen. Het gaat om inwoners met een inkomen tot 120% van de bijstandsnorm. Zij kunnen tot en met 31 oktober 2022 de energietoeslag aanvragen. De energietoeslag is een eenmalig bedrag van €800 per huishouden.
Hoor jij bij deze groep inwoners? Ga dan naar www.pelamaas.nl en zoek op eenmalige energietoeslag aanvragen. Hier vind je meer informatie over de energietoeslag en kun je het bedrag aanvragen. Inwoners met een beperkt inkomen die al bij de gemeente bekend zijn, hebben de eenmalige energietoeslag van €800 per huishouden al ontvangen. Zij hoeven dus geen aanvraag in te dienen. De gemeente stelt voor inwoners met een laag inkomen ook een energiebox beschikbaar. Heb je een brief ontvangen van de gemeente? Dan kun je de energiebox zelf samenstellen en aanvragen via internet. Gebruik hiervoor de code die in de brief staat. Karen Dekkers van coöperatie Peel Energie laat ons zien wat er zoal in de energiebox zit. Nou, dan zullen we eens gaan kijken wat er allemaal in die energiebox zit. Om te beginnen heb ik hier een tochtstrip voor de brievenbus. Daarmee zal de wind niet meer zo snel naar binnen komen in de winter. Ik heb folie voor achter de radiator en deze zorgt ervoor dat de warmte teruggereflecteerd wordt naar binnen en niet naar buiten. Ik heb een tochtstrip. Heel handig om kieren naar buiten dicht mee te maken. Spaarlampen. Als u het huis vol heeft met spaarlampen, dat scheelt toch al een hele hoop energie per maand. Wil je nou weten wat jouw apparaat aan energie verbruikt, dan is deze stopcontacthouder heel handig, want je kunt precies zien hoeveel energie jouw apparaat verbruikt. Tot slot zijn er ook nog handige gadgets die erin zitten. Ik heb een smart video doorbel, waarbij je dus kunt zien wie er aan de deur staat. En als je geen zin hebt om open te doen, dan maak je de deur niet meer open. Tot slot nog een handige tip voor het douchen. Ga eens niet een kwartier lang douchen, maar probeer eens te douchen in 5 minuten. Ga je dat met het hele gezin doen? Kijk dan eens wat het oplevert elke maand. De energiebox aanvragen kan nog tot en met zondag 8 mei. Wacht dus niet te lang. Heb je hier hulp nodig? Bel dan naar de gemeente. '50 tinten groen en zelfs meer in Grashoek en Meijel. Een proef met de nieuwe aanpak voor maaien zorgt voor natuurvriendelijke bermen met meer variatie. Arno Linzen is adviseur wijk, natuur en landschap bij de gemeente en vertelt erover. We staan hier in Meijel, in het proefgebied voor het nieuwe bermbeheer van de gemeente Pelamaas. En we staan hier aan de Kalishoek Berkenheg. Aan de berm zoals we die jarenlang hebben bijgehouden. Het maaien gaat veranderen. Dat gaat ook op een andere manier gebeuren. Nu is het beheer zo dat we veelal op 3 momenten per jaar maaien. Dan wordt de berm geklepeld. Vaak eerst in de eerste beurt de randen geklepeld. En daarna wordt 2 keer per jaar de hele berm geklepeld. En dan blijft het maaisel liggen en dan gebeurt er eigenlijk verder niks meer. Er is geen oog voor de planten die er al staan. Want het moet gewoon afgemaaid zijn, het moet kort zijn. En dat willen we veranderen. We willen naar een berm die fleurig is en die weelderig is. We willen naar een meer natuurlijke berm toe. Naar meer natuurlijk beheer van de berm. Het zal er dus gaan groeien en bloeien. We moeten er natuurlijk wel rekening houden, want je ziet we staan hier aan een vrij drukke weg. Dat we wel de veiligheid natuurlijk niet uit het oog verliezen. Dus we zullen inderdaad die eerste meter, die zullen we wel blijven maaien. Maar we hebben hier heel veel ruimte, dat zie je goed achter mij. Waar bloemen kunnen groeien en waar weelderigheid kan ontstaan. En waar dus plaats is voor meer biodiversiteit. Daar gaat het uiteindelijk om. De biodiversiteit loopt sterk terug, dat is wereldwijd. Hè. Het aantal dieren en planten loopt heel sterk terug. En ja, de bermen zijn eigenlijk uitgelezen stukken groen om iets aan die biodiversiteit te doen. Want ja, het zijn de groene linten eigenlijk door ons hele landschap. Ze verbinden ons landschap. En dan zijn dit de uitgelezen plekken om iets aan die biodiversiteit te doen. Want we hebben er heel veel van. Door heel Pelamaas hebben we heel veel bermen. En die er vaak alleen maar bij liggen. Waar geen plaats is voor dieren om zich te verschuilen. Waar geen bloemen en planten staan waar een vlinder of een bij zijn voedsel kan halen. En ja, dat is op het moment heel belangrijk om dat op die manier te gaan doen. We hebben hier inderdaad links achter mij is de bijenoase. Die is door de school en IVN aangelegd. En wordt ook door hun beheerd. En daar zie je inderdaad al, dat is natuurlijk beheer. Daar staan de sprieten van de bloemen die in het vorige jaar gebloeid hebben. Die staan er nu nog op. Die blijven staan. Het zaad heeft tijd gehad om weer op de grond te vallen. En dat kan dit jaar weer gaan bloeien.
Er zijn 2 proeflocaties aangewezen voor het nieuwe maaibeleid. Dit zijn de bermen in Meijel en Grashoek. Daar gaan we dus alle bermen op een andere manier maaien. We hebben een extern bureau ingeschakeld om die bermen te inventariseren. Om te kijken van wat staat er nou in die bermen aan planten, hoe is die bodem van die berm. En wat zijn de mogelijkheden in die bermen. We hebben er ook inventarisatiegegevens van het IVN bij gebruikt en van alle natuurdatabases van Limburg. En op die manier hebben we een beeld gekregen van hoe de bermen nou op het moment aan toe zijn. En wat zijn de mogelijkheden als we daar het beheer gaan veranderen. Wat kan er dan in die berm gebeuren? Niet alle bermen zijn geschikt, want dan heb je een hele vette berm langs akkers. Dat betekent dus dat er heel veel voedsel in die berm zit. En waar een boer zijn land moet bewerken, daar krijg je ontzettend veel voedingsstoffen. Daar groeien inheemse kruiden, die groeien daar niet zo goed op. Grassen doen het daar prima, maar inheemse kruiden, dus de bloemen, die doen het daar niet zo goed op. Daar hebben we schrale grond voor nodig. En die bermen, om die te verschalen, die gaan we dan maaien en afvoeren. Dan zorgen we dat het maaisel er vanaf is en dat die berm niet meer gevoed wordt. En na het maaien blijft het maaisel blijft liggen. Een paar dagen, zodat het zaad zich kan zetten op de grond en dan wordt het maaisel afgevoerd. Dus je krijgt geen voeding meer in die bodem, de zaden kunnen zich zetten en hopelijk worden het dan inderdaad bloeiende en fleurende bermen. Een natuurvriendelijk bermbeheer draagt dus bij aan een betere leefomgeving voor plant, dier en inwoners. Dit was Pelemaas in Zicht voor deze keer. Op woensdag 1 juni is de volgende uitzending. Zien we jou dan weer?